Niets Nederlandser dan een klomp. Het is dan ook eigenlijk heel logisch dat hier in het Internationaal Klompenmuseum in Eelde de grootste collectie houten schoeisel ter wereld ligt. Dus je raadt het al, vandaag gaan we alles leren over een van de Nederlandse iconen. De klomp. Die net iets minder Nederlands is dan dat je zou denken. Wat trouwens wel heel Nederlands is Sophos. Een Nederlandstalige website met honderden online cursussen. En daar vertel ik je straks meer over. Op een stel heel bijzondere klompen. De klomp, dat houten ding dat je aan je voeten draagt. In Nederland zien ze er allemaal hetzelfde uit. Geel met een tekeningetje en 3 kruisjes. Maar let op, deze klomp verkopen wij Nederlanders vooral aan toeristen. Want de Nederlandse klomp, die bestaat niet. Let maar op. Internationaal Klompenmuseum. Ja. Wat is internationaal? Wij hebben jaarlijks bezoekers uit minstens 30 landen van over de hele wereld. Ja. Dat is al internationaal. Ja. En we hebben een collectie klompen van tussen de 3 en 3500 paar. 3000 en 3500. Zo. Uit 45 landen van over de hele wereld. En dan hebben we het over klompen zoals wij die kennen in Nederland. Maar ook schoeisel met houten zool en houten zolen. Dat is wat wij hebben. Dat is een verschil. Daar zit een verschil in. Maar dat zien we al lopende door het museum. Oké, nou neem me mee door het museum. Dit is de koffieruimte en de videoruimte. Wij laten de film zien van de laatste klompenmaker uit Eelde, Egbert Wietzers. Van hoe hij met de hand en met een machine klompen maakte. Veel mensen denken bij klompen aan de gele klomp met de 3 kruisjes van Amsterdam en de veetjes van Vilsteren. Die werden vroeger gemaakt door de klompenfabriek van Vilsteren bij Zwolle. De grootste klompenfabriek. Maar dat is niet de Nederlandse klomp. Want de Nederlandse klomp bestaat niet. Die bestaat niet? Nee, de Nederlandse klomp bestaat niet. Nee, de klomp is toch oer-Hollands? Ja, de klomp wel. Ja. Maar zoals wij die kennen, de gele klomp, dat is niet de Nederlandse klomp. Want elke klompenmaker heeft zijn eigen model, zijn eigen tekening. Dus we hebben daarom hebben we ook zo'n grote collectie. Ja. Oké. Ja. Nou, daar heb je je antwoord. Mooi, op naar de volgende video. Hoewel, ik zou nog even blijven kijken als ik jou was, want we gaan zo meteen op reis in het museum. Je ziet zo'n 10% van de collectie, de rest staat in een depot ergens anders. Dus ieder jaar zie je weer andere klompen. Op onze reis begint Bertus in Turkije met de kapkaps. Dit is een kapkaps. Die maakt het geluid van als je erop gaat lopen. En deze komt uit Turkije, uit het Ottomaanse Rijk. En werden ook gedragen in de badhuizen. Want ook die badhuizen werden de vloeren van onderen warm gestookt. Maar om heel eerlijk te zijn, dit loopt toch voor geen meter? Of wel? Blijkbaar wel. Oké. Ja, ik heb van de week net met iemand afgesproken. Die gaat een paar voor ons maken. Die hoger zijn dan deze. Bruidsklompen uit Syrië. Die hebben zo'n pootjes. Die gaat dat voor ons maken. Zodat mensen die hier komen dat kunnen proeven van hoe loopt dat. Ja, ik zou zeggen, nou liever gewoon een vlakke zool. Ja, ja. Maar dit zijn twee staanders. Ja, ja. Wow. Maar we zien nog meer gekke dingen. Oké. Althans, voor ons gekke dingen. Ja. Het is een bijzonder fenomeen. Dit is een patijn of platijn. Oké. Ik zal even wat zo. Vroeger liepen ze dus zo op een leren schoen in huis. Mm-hmm. En als ze dan naar buiten gingen, dan deden ze dit. Want eigenlijk is dit een overschoen. Overschoen? Een overschoen. Oh ja? Kijk, want als je naar buiten gaat, dan doe je dit eronder. Ja. En hiermee kunnen we ook al aangeven dat daar, op de wereld waar hout was, mensen op houten hebben gelopen. Ja. En dat begon al 2000 jaar terug met een houten zool en misschien wel veel, veel langer. Ja. Ja, ja. Voor zover wij weten, in ieder geval 2000 jaar geleden. Ja, ja. Maar dat is dus het principe, mensen wilden wel schoenen ter bescherming, maar om voeten warm te houden bijvoorbeeld. En wanneer ze naar buiten gingen, deden ze daar dan een soort houten zool onder. Ja, ja, ja. Oké. Maar niet alleen in Nederland, want dit komt uit Engeland. Dit is een regentrip en hier gaan ze dus ook gewoon met de schoen in als ze naar buiten gaan. En dat is inclusief dat metalen dingetje, dat hoort erbij? Ja, kijk. Oh, ik dacht dat is om tentoon te stellen. Nee, compleet zo. Maar ik zei net over die 2 staanders voor geen meter lopen, maar dit lijkt me helemaal... Dit is ook hetzelfde. Ja.
vindingrijk ook. Ja. Dit is om door plassen te lopen, waterplassen en zo. Ja, want als je bedenkt dat Amsterdam vroeger een open riool was. Ja, daarom. Alle modder. En, dan wil je maar wat aan je voeten hebben. Maar dit is dus uit Engeland. Frankrijk houdt het ook. Dus zo zie je dat het van overal is. Nu hebben we in 2,5 minuut al een stuk geschiedenis uit 3 verschillende landen gehad. Dat belooft nog wat voor de rest van de video, toch? Nou, dat komt zo meteen. We moeten het namelijk eerst hebben over de gebroeders Wietsers. Die dus, zoals we nu al hebben geleerd, hun eigen model klomp maakten. Dit waren de laatste 2 klompenmakers in Eelde. IJsso en Egbert Wietsers. En IJsso is helaas maar 61 geworden en Egbert is 63 geworden. Dus ze zijn allebei heel jong gestorven. Ja. Toen de gebroeders Wietsers met de hand klompen maakten, toen maakten ze dit model. Met deze tekening. En waar je deze klomp op de wereld op tegenkomt en je bent bekend in klompenland, dan herken je de klomp van de gebroeders Wietsers. Want dit is hun handtekening. Oké. Niemand anders heeft deze tekening gemaakt. En dat is de manier waarop de patroontjes, kleurtjes... Het model. Oh, ook al? Ook het model. Ja. Maar ook het patroon wat erin zit. En dat is dus vanuit, als je naar vroeger keek, iedere klompenmaker had een eigen model en tekening. Ja, ja. En ze hebben nog allemaal een eigen model en een eigen tekening. Okay. Want ze moesten, toen ze met de machine gingen werken, moesten ze mallen maken voor de buitenkant en voor de binnenkant. Ja. En van elke maat moesten ze een mal maken. Dus hun model zat hier. Niet digitaal schalen zoals dat tegenwoordig is. Nee, ze moesten heel veel mallen maken met hun eigen model. Ja. Dus die konden ze alleen maar maken. Zijn er nog veel klompenmakers op dit moment? Nee. Buiten het toeristische gedeelte? Nee. Oké. Als ik vertel dat er in 1920 ongeveer 4000 klompenmakers waren, voornamelijk met de hand, en later langzaam met de machines. En we hebben er op dit moment in de hal hebben we 13 paar klompen hangen van klompenmakers die klompen nog machinaal maakten. Maar als we het rijtje nu afgaan, dan kunnen we er zo 5 wegstrepen die of zwaar over het pensioenleeftijd heen zijn, of gaan stoppen of gestopt zijn. Dus er blijven er op dit moment nog 7, 8 over. Dat is heel weinig. Dat is echt heel weinig. De klompenmaker wordt dus echt met uitsterven bedreigd. Best logisch eigenlijk, want hoeveel mensen ken jij die dagelijks op dit soort klompen lopen? Precies. Slecht nieuws dus voor onze gele houten trots. Die dus, nogmaals, niet uit Nederland komt. Maar waar komt die dan wel vandaan? Wij denken, althans dat is op dit moment zover, en er is nog geen bewijs voor, dat de klomp uit Noord-Frankrijk komt. De klomp zoals wij die kennen, niet de houten schooisel wat we net zagen? Dat heette vroeger een holblok, een uitgehold blok hout. En dat is, maar ja, in de loop van de jaren is dat klompen geworden. Zo zien we ook in Frankrijk, de Baudin, dat is een grote machinefabriek in Frankrijk, die klompenmakermachines maakte. Want dit is de kopieermachine. Want de klompenmakers, wat ik al vertelde, moeten allemaal mallen maken. En dat is van hardhout en tegenwoordig kunststof. De klompenmaker zet een blok hout hierin. En de machine loopt naar voren. Hier zit een schijf met scherpe messen. En dan wordt daar de buitenkant van de klomp gemaakt. Eigenlijk als een sleutelkopieermachine. Zo eenvoudig is het en zo gebeurt het op dit moment nog steeds, maar dan vol automatisch. Oké. En dan kunnen ze in deze machine 1 klomp per keer maken? Per keer maken, maar de machines tegenwoordig maken een paar per keer. Oké. Allemaal op basis van die mal? Ja, allemaal op basis van deze mal. Want die draai je dan tegen elkaar en dan krijg je een linker en een rechter. Want hoe snel is zo'n machine? Als je kijkt naar deze machine? Die maakt ongeveer tussen de 30 en 50 paar per uur. Dat is heel veel. Ja. Dat gaat dus heel snel. Ja, dat gaat ook heel snel. Oh, oké. Ik had het langzamer verwacht. Als je dat ziet bij de grootste klompenfabriek, dan gaat het echt heel snel. Ja. Hier hebben we de boormachine voor de binnenkant. En ook weer hier de mal voor de binnenkant. Die wordt afgetast, want dit is een taster die rond is. En hier hebben we de boor. Die wordt dus zo in de klomp gestuurd. En dan draait hij. En omdat de taster niet verder kan dan dat de mal is, wordt deze ook niet verder.
En is die mal op een gegeven moment ook op? Die is ook op. Ja. Ja. Maar ja, ik kan me voorstellen dat als jij dus een serie van 1000 klompen hebt gemaakt met zo'n machine, dat de eerste klomp kleiner is dan de laatste klomp. Ja, dat een heel klein, slijt een heel klein beetje. Ja, Oké. ja. En we hebben hier een machine van 1915. En dit is een gecombineerde machine. We hebben hier het kopieergedeelte met de mal. En hier wordt dan de nieuwe machine, de nieuwe klomp gemaakt. En bij deze machines sturen we de boor in de klomp. Maar bij deze machine moet je de klomp in de boor sturen. Want hier is de boor statisch. Ja. Maar hier moet de klompenmaker dus achter staan om de klomp uit te boren. In de wereld van de klomp zat dus ook al industriële ontwikkeling. Eerst moest je de klomp zelf bewegen om de vorm erin te boren. Later moest je de boor bewegen. Tegenwoordig gaat het zelfs vol automatisch. Allemaal dezelfde vorm klomp. Maar niet iedereen heeft dezelfde voeten. Wat nou als je een speciaal soort klomp nodig hebt? Nou, daar had klompenmaker Wietses een oplossing voor. Hij was ook orthopedisch klompenmaker. Ja. Want als je voor je kinderen nieuwe klompjes ging kopen, dan zei hij altijd: neem de oude mee. Want ik ga kijken hoe sterk ze afgesleten zijn. Want als je O of X benen hebt, dan sla je de ene kant sterker dan de andere kant. Ja. En dan boorde die in de nieuwe klompen, boorde die gaatjes in en sloeg daar kopsbeukenhout in. En de klompen in Nederland worden of van populieren of van wilgenhout gemaakt. En kopsbeukenhout is veel sterker dan populieren en wilgenhout. Ah, oké. Dus de klompen sleten ook gelijkmatiger. Ja. Maar ook de stand van de benen veranderde daardoor. Oh. Omdat die kant niet afsleet. Ja. Dus daarmee kregen de kinderen ook rechtere benen. Klompen om je benen recht te zetten. Heel handig. Maar er waren ook mensen die klompen op een hele andere manier gebruikten. Wat is er met deze klomp? Hij heeft een extra zool, lijkt wel. Extra verdikking aan de onderkant. Kijk goed. Dus hij is omgedraaid. Hij is omgedraaid. Ja. Ja. Want als je die kant op loopt, dan is de voetafdruk de andere kant op. Ja. Dit is een smokkelklomp. Is dus expres zo gemaakt? Dat is expres zo gemaakt. Want vroeger, bij de grenzen had je zandwegen. Ja. En dan gingen ze smokkelen. En dan werd de politie of marechaussee werd hiermee de verkeerde kant op gestuurd. Oké. Briljant eigenlijk. Ja, ja. En dat is ook zo met deze. Klompen werden uitgehold Oh ja. om te smokkelen. Ja. En dan ligt hier een kwarta-reepje in. Niemand kent die meer. Maar zo gingen ze ook de grens over. Ja. Briljant, toch? Nou, ik kan je vertellen dat Bertus nog iets briljants voor je heeft. Zo gingen de klompenmakers vroeger naar de markt en verkochten aan de boeren zo'n streng klompen. Oh, is gewoon een jaar voorraad klompen Een eigenlijk. voorraad. En dan kregen ze betaalden 12 paar, ze kregen 13 paar. Dit is 13 in een dozijn. Komt dat hier vandaan? Dat komt hier vandaan. 13 in een dozijn? 13 in een dozijn. Wauw. Ik zat al met gezegdes in mijn hoofd, nou breek mijn klomp en dat soort dingen. Ook dat, maar ook dit. 13 in een dozijn? 13 in een dozijn. Je betaalt 12 paar, je krijgt 13 paar. Nou. Want er zat misschien altijd één tussen waar een barst in zat of wat ook. En dan had de klompenmaker nooit nawerk. Nou, wat zei ik je? Kun je op de volgende verjaardag weer een goed feitje op tafel gooien. En dan natuurlijk wel zeggen, weet je dat ook weer. Bertus liet in het begin een aantal verschillende houten schoenen zien. De klomp hoort daar ook bij. En misschien heb je het inmiddels wel door, echt elke klomp is anders. Bertus neemt ons verder mee op reis de Pyreneeën in, naar het dal van Bedmaal in Frankrijk. In de 8e eeuw hebben de Moren Europa bezet. Hebben ze ook dat dal bezet. En de dochter van het opperhoofd, en hij was een herder, was verloofd met een jongen uit het dal. Maar toen de knappe Moorse jongens kwamen, werd ze verliefd op een van hen. Ze ging met hem mee. Zijn vriend, of haar verloofde en zijn vrienden gingen hun na. Die gingen eerst de bergen in om een boom op te zoeken die eruit groeide en de knik maakte, zodat ze dit konden maken. Ze zijn ze nagegaan, ze hebben ze gevonden. Ze hebben beide een kopje kleiner gemaakt. De verloofde heeft beide lichamen het hart gestoken. En heeft dat op de punt van de klomp geprikt en is zo teruggegaan naar het dal. Een luguber verhaal daarbij. Nogal. Ja, ja.
Maar het wordt nu gebruikt voor toeristische activiteiten en voor, nou ja, bruidsklompen. Ja. Dit zijn Japanse priesterklompen. De Shinto-priester, die schrijdt hierop. En die zijn zo glad dat het lijkt alsof ze van plastic zijn. Ze zijn ook niet zwaar. Maar ze zijn van hout? Ze zijn van hout. De bovenkant is hout en de zool is van hout. Er is nog 1 man in Japan die dit maakt. En ze worden 7 keer gelakt. Waarvan de laatste keer of boven in de bergen of op open zee. Want het is een heilige klomp. Er mag geen punt stof in zitten. Aha. Dus daarom glimt hij zo. Er wordt ook een speciale lak voor gebruikt. Ja. En priesters lopen hier niet op, want dat kan niet. Want het is een hele platte zool. Dus die wil niet afwikkelen. Dus ze schrijden erop. Maar ja, priesters lopen ook niet, die schrijden. De Spaanse madreña is dit. Uit Spanje. 3 pootjes. En mensen vragen vaak van, loopt dit wel lekker? Ja, dit loopt heel goed, want hij wil heel makkelijk afwikkelen. Hij wil er makkelijk voor over. Ja. Dat is wat we hier op de grote foto zien. Ja, wat we hier ook zien. En als je hier goed kijkt, dan zie je hier dat ze met een filtend pantoffel in deze madreña's lopen. Ja. En deze, zie je dat er een pootje onder zit. En als deze afgesleten is, dan kun je die eruit slaan. En dan kun je weer een nieuw pootje erin steken, zodat je de bovenkant niet opnieuw hoeft te kopen. Zo, nu zijn we weer in 2,5 minuut door maar liefst 3 landen gereisd. En dat allemaal dankzij de klomp. Als laatste gaan we het toch nog even dichter bij huis zoeken. Want net als onze taal en onze gebruiken is ook de klomp overal anders in ons kleine landje. Ik vertelde al dat we 2 soorten hout hebben voor klompen. Populieren en wilgen. En we hebben ook 2 soorten klompen. Kapklompen met een hoge kap. En dit is een tripklomp. Oh, dat zie je verschil. Ik zal even zo. Kap. Ja. En over de tripklomp komt een leertje. Dat is deze. Die komt er zo overheen. Een soort sandaal-idee. Ja, mensen die een hoge wreef hebben, Ja. die kopen tripklompen, zodat je geen last van je wreef hebt. Nou, het zijn ook werkgerelateerde klompen. Dit is de zogenaamde snoekenbek. Snoekenbek. Want vissers droegen dit. Want als zij hun netten moesten boeten, dan konden ze het hierin vastzetten, konden ze het aantrekken en zo konden ze de gaten maken. Dat is heel slim. Dan hebben we hier een paar, dat is van 1880. Oké. 140 jaar oud. Ik zal er 1 uitpakken. Want dit is de klomp van Marken. En op Marken was het de gewoonte dat een meisje, als een jongen met zijn meisje wilde trouwen, dan sneed hij een paar klompen voor haar. Want hier zit natuurlijk heel mooi snijwerk in. Ja. En als je dan op enig moment op zondagavond aan boord ging voor een week te vissen, dan gaf hij haar op de kade een paar klompen. En als hij dan op vrijdagavond terugkwam en hij zag al van verre dat ze daar stond en dat ze in de klompen stond, dan wist hij van, we gaan trouwen. Daaronder, dat zijn natuurlijk de klompen die wij kennen. De gele klompen. Die gele, ja. Ja. Maar waar komen die dan vandaan? Waarom zijn die zo genationaliseerd, om het zo maar te noemen? Ja, dat is denken wij gekomen. Aanvankelijk was de klomp blank. Maar in 1900, 1920 zijn de klompenmakers begonnen met het beschilderen van de klompen geel. Ja, dat lag het dichtste bij hout natuurlijk. Okay. Die kleur. Want als er een klompenmaker een klomp had gemaakt waar een noest of wat ook in zat, een beetje beschadiging, en hij streek er gele verf overheen, dan kon hij ze toch verkopen, commercieel bezig. Ja. En we weten helaas niet wanneer klompenmakers begonnen zijn met hun eigen tekening aan te brengen. Oh, dat deden ze niet meteen vanaf het begin? Nee. Eerst waren ze geel en later zijn ze begonnen met de tekening aan te brengen. Ja. En daar is het verschil in. De grootste klompenfabriek van Nederland, van Vilsteren, die heeft de klomp met de 3 kruisjes van Amsterdam gemaakt. En dat is nu nog het souvenir. Wat in Nederland veel verkocht wordt. En daarom denken heel veel Nederlanders en buitenlanders, en misschien de buitenlanders nog wel meer dan de Nederlanders, dat dat de Nederlandse klomp is. Maar als je hier kijkt, elke klompenmaker had zijn eigen model. Ja. Zijn eigen tekening. Dus weer een illusie armer. Dit is dus de wereld van de klomp. Oh ja, Bertus heeft ervoor gezorgd dat ik niet met lege handen naar huis ga. Misschien kun je het al een beetje raden. Nou, je bent hier in het museum. Ja. Maar ja, als iemand hier komt wat leuke dingen doet voor ons, daar hebben we ook altijd iets voor. Oh. Dus als je even een moment hebt. Ja.
Spannend. Kijk, dit is voor op je bureau. Kijk. Een paar mooie oranje klompen, passend bij je logo. Ja. En het logo erop. Fantastisch. De echte oranje klompen. Echte Ik zal er oranje eentje klompen. aannemen. Ja. Kijk eens. Mooi toch? Dankjewel. Alsjeblieft. Nou, niets zo Nederlands als een klomp. Maar ja, je weet nu dus dat dat eigenlijk niet het geval is. Weet je dat ook weer, toch? Dank aan Oostendorp Autogroep als kanaalsponsor. Dank aan het Internationaal Klompenmuseum dat we hier mochten filmen. En dank aan jou als jij lid bent geworden via weetjedatookweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. En voordat je de volgende video gaat kijken, wil ik je op mijn nieuwe klompen nog even iets vertellen over Sophos. Een website met meer dan 500 online cursussen, allemaal in het Nederlands. En met een abonnement kun je onbeperkt alle cursussen volgen. Van een cursus om je voeten te verwennen tot het opzetten van jouw eigen nieuwsbrief. Je kunt het zo gek niet bedenken of er is een cursus over op Sophos en jij kunt het dus leren. Met echte docenten in één overzichtelijk platform. Nou, speciaal voor Weet je dat ook weer, krijg jij nu 1 maand gratis om Sophos uit te proberen. Ga ervoor naar sophos.nl/wjdow, maak een account aan en leren maar. Dankjewel voor het kijken.